Ega publiek. Wat je hiernaast te zien krijgen, dat is de historie van Dirk Luchtigheid, alias Dirk Snoot en zijn singuliere huishouding. Soms zul je een beetje om geluidje, soms misschien ook een beetje schreeuwen, want het is al een keer uit het leven gegrepen. Dan is het misschien wat een rare vertoning. Jawel net, ik vind je hartstikke leuk. Dan is het misschien wat een rare vertoning hier, maar ik doe dat om een beetje zicht op het spel te houden. Oh, ja. En daarom houd ik alle jongen een appel. En dan nog dit. Wij binnen het gewend dat de feinten wat mij betalen als je blijven eten. Nou, dat gaat op zich. Mooi zo. Want je er ook eens van denken wil hebben.